in Amsterdam. Straten in zonneschijn, daar zijn zoveel plekjes waar je gelukkig kunt zijn. Zondag in Amsterdam. Dan op jou. Zondag in Amsterdam, waarin mijn leven kwam. Toen ik jou leerde kennen, was het ook zondag in Amsterdam. Zondag in Amsterdam. Voor een geheel ander repertoire dan wij van hem gewend zijn, is hier Willy Alberti. Willy plotseling opera gaan zingen. Waarom? Ja. Nou, het is met een geintje gekomen eigenlijk in een uitzending van Herkent u deze melodie? Liet Hallie de Groot mij zingen een aria achter het doek. Mensen zagen me niet en dan moesten de kandidaten raden wie het was. En dan hebben ze gezegd Tito Schipa, Benjamin Gigli, John van Kesteren, maar geen Willy Alberti. Ik denk dat Willy onderschat is als operazanger. Zijn plaat die hij met opera fragmenten heeft gemaakt. Er is nooit zo'n plaat in Nederland gemaakt, daar ben ik van overtuigd. En ik heb Willy ook nog nooit vals horen zingen. Hij was zo schandelijk muzikaal. Oike, oike va preso stanza. La speranza. Orche mi conosce. Parlate voi, e parlate chi siete. Vi piace a Ik weet dat hij het meest trots was op zijn operaplaat. En terecht ook, want ik weet Del Ferro, die met hem die plaat helemaal ingestudeerd heeft, althans de songs, die zei, jeetje man, je hebt een stem, die is nog helemaal nieuw, die is nog helemaal, als een beginnende zanger. En ik weet dat ik bij een opname was en het werd in een kerk opgenomen. En dat ik ook verbijsterd naar hem zat te luisteren en dacht, jeetje man, als hij toch zelf eens zou weten wat hij kon. Het was zo uniek, niet alleen als zanger hoor, maar als mens. En het is zo ongelooflijk en zo weinig zelfvertrouwen had hij. En dan denk ik, ja, waar dat nou vandaan kwam, dat...